Er zijn voor elkaar en zo samen werk maken van persoonlijk geluk. Dat is de missie van het Pieter Breugelhuis in Veghel. Welkom bij Pieter Breugelhuis, loop maar mee deze kant op. Doen wat je leuk vindt, anderen ontmoeten en vooral veel... gezelligheid. Dat is wat het Pieter Breugelhuis zo bijzonder maakt. Niks moet, alles kan. Goedemorgen. Jullie bent lekker aan het biljarten. En doen jullie iedere week biljarten of iedere dag? Wij doen dat in ieder geval op dinsdag. Als het slecht weer is, doen we biljarten. Of een potje schaken of kaarten. Of gewoon wat kleppen, hè, zoals het dan hier zijn in Brabant. En als het mooi weer is, dan gaan we lekker jeugd boelen. Zodat er een beetje beweging erin komt. Daar hebben we ook nog een iets oudere dame erbij. Beb, 88 jaar. En doet nog even vrolijk mee. John hoefde niet lang na te denken om vrijwilliger te worden. Ik wil toch ook nog een keer wat voor de gemeenschap erbij doen. En ik vind het heel erg leuk om te doen. En merkt ook dat het echt een toegevoegde waarde is voor de mensen die hier komen? Ja, dat merk ik wel zeer zeker. Ja. We gaan ook heel vaak op vakantie. Ja. En dan merk ik wel dat ze dat niet zo heel erg leuk vinden als wij weg zijn. Iedereen is welkom om mee te doen bij het Pieter Breugelhuis. Ook ik. Al snap ik geen bal van biljarten. Kijk, dat is een mooie. Nee, dat is een mes. Oh, zijn er... Maar komt die hier iedere week of komt die hier... Iedere week. Eigenlijk elke dinsdagmorgen van 10 tot 12 en dan is mijn uitje. Bevalt me goed. Kijk, mooi. En ja nou, dit was dan een minder schot, maar... Och ja. Het gewoon plezier, hè? Alles wel. Biljarten is niet mijn sterkste kant, al is het wel keigezellig. Gelukkig is er voor elk wat wils bij het Pieter Breugelhuis. En dat is belangrijk, want zo werken mensen samen aan geluk. Bij biljarten had ik duidelijk minder geluk. Maar ja, ik heb wel geluk in het spel. Niet meer scoren. En waarom wilden jullie opstarten? Nou, dat bleek vooral in eerste instantie in Veghel behoefte te zijn aan tijdverdrijf, tijdinvulling voor mensen die eigenlijk een beetje tussen de wal en het schip vielen. Geen zorg nodig hadden, maar waar wel net iets meer voor gezorgd werd. Ja. En voor wie is het Pieter Breugelhuis? Iedereen mag hier komen, jong en oud, maakt niet uit. Wij zeggen van hoe meer mensen hier zijn, hoe fijner het is, want dat is wat wij willen. Wil iemand koffie drinken is prima, wil iemand een activiteit doen is prima, wil iemand gewoon niks, maar er gewoon zijn, dat kan ook. En dat maakt het ook dat het Pieter Breugelhuis heel laagdrempelig is voor heel veel mensen. En een graag gewilde plek is om te zijn. En werken jullie alleen met vrijwilligers of zijn er ook professionele krachten? Wij zijn professionals. We zijn met een team van 4 medewerkers, 3 coördinatoren en een beheerder. En verder gaat het helemaal met vrijwilligers. Zie je ook echt een verschil bij de mensen? Zeg maar, dat ze echt wel steun aan hebben, dat ze een fijne dagbesteding hebben? Absoluut. En het mooie vind ik altijd is dat je ook ziet dat er weer nieuwe vriendschappen uit ontstaan. Het is zelfs ook zo dat mensen elkaar nu thuis bezoeken en opzoeken. Pieter Breugelhuis wil mensen laten groeien en bloeien. Een mooie tuin die biedt volop rust en inspiratie. Tenminste... als tuinman Gerard een dagje vrij neemt! Hoe mooi is het dat bij Pieter Breugelhuis mensen op hun eigen manier mogen... stralen. En dat is te zien. Hoi Jeanette, ja, lukt het allemaal met uw takken? Ja, dat hoop ik, dat is wel de bedoeling. Ben je bezoeker of ben je vrijwilliger? Nou, ik ben begonnen als bezoeker en inmiddels ben ik vrijwilliger.
Wat doe je allemaal? Want je geeft cursussen een beetje, begreep ik? Nou, cursussen niet. Ik probeer dit mensen bij elkaar te brengen. Dat is eigenlijk meer wat ik doe. Op donderdagmiddag is mijn vaste vrijwilligersmiddag. Dan loop ik hier rond om te kijken of mensen aandacht nodig hebben, een gesprek of iets anders. En geeft het je ook ja, voldoening? Ja, heel veel. Ja. Want het is heel leuk als mensen, als je met dit bijvoorbeeld samen bezig bent en dat je dan samen aan het lachen bent en dat je er plezier in hebt en dat mensen er dan mee bezig willen blijven. Dus ja, dat is gewoon, dat is wel een cadeautje toch? Maar ik vind het ook heel mooi om te zien dat je straalt, dus het doet je ook heel veel goed. Ja. Het is gewoon heel leuk om dat samen te doen. Samen eten is altijd leuker dan alleen. Adrie en Orlando helpen in de keuken. En dit is hun manier om te ontspannen. Ik was zweten in die keuken. Oh, jullie zijn lekker een soepje aan het maken. Kan ik iets mee doen? Ja. Ja. Ik zie hier al iets liggen. Ja. Moet ik daar zo fijn snijden? Nee, heel fijn snijden hoor. Het wordt gepureerd. Oké. En wat betekent het voor jullie om hier soep te maken voor die mensen? Voor mij betekent best wel veel. Dan heb je iets te doen en je maakt de mensen blij mee. Dus. En de recepten worden die ook opgevraagd als ze hier de soep hebben gehad om mee naar huis te nemen? Nog niet. Er zijn wel mensen die met ideeën komen van kunnen jullie dit voor soep maken? En soms voeren we dat uit. Maar de soep moet natuurlijk om 12 uur klaar zijn, dus we moeten natuurlijk nou met geweld aan het snijden. Ja. Pieter Breugelhuis wil mensen in beweging zetten. Ook letterlijk. Perdi help je daarbij. En dat doet ze met veel plezier. Zin in. Oh, dat was echt een heerlijke les. Lekker ontspannen. Ik heb wel het idee dat ik niet heel veel heb gedaan, maar dat zal toch wel dat daar wel is. Maar wat is het eigenlijk voor soort les? Je hebt net een les gevolgd, Dance and Health heet deze les. En dat is een les die speciaal bedoeld is voor mensen die een bewegingsbeperking ervaren. We beginnen heel laagdrempelig op een stoel. Alle leeftijden kunnen meedoen. En je begint heel rustig met het bewegen van je gewricht, alles losmaken. Strekoefeningen, rekoefeningen, van alles zit erin. En wat is nou eigenlijk de reden dat je hier bij Pieter Breugelhuis bent begonnen? Ja, ik vind het hele verhaal achter Pieter Breugelhuis, hè, een moment van geluk. Nou, ik denk dat ik met mijn lessen daar heel erg op aan kan sluiten. En ik vind het initiatief ontzettend mooi. Dat je mensen hier ontmoet, verschillende disciplines over en weer hebt. Van creatieve dingen naar gewoon lekker gaan zitten breien. Dat is natuurlijk ook heel creatief, maar echt een les volgen of gewoon hier lekker zijn. Ja, erg mooi initiatief. Ik zit hier voor de mooie momentenmuur. En mooie momenten, dat is wat Pieter Breugelhuis voor de mensen wil. Ik zou zeggen, zorg voor elkaar.